Cambuur begint desastreus aan de wedstrijd. Hier is onvierde Robert Schilder, fiersten talent. Hij maakt een oetreding en skiertjochter Alex Bos leidt de bal op een stip. Het is een terugte strafskop en Terrel Ondaan, hij mij hem daarmee bemoeien. Hij leidt on en ziet Telstar op 1-0. Keeper Xavier Mouw zit er nog on, maar hij kan net voorkomen dat Ondaan de ploeg uit Velsen Zuid op een 1-0 voorsprong zet. Cambuur is oeral een stapje te let, speelt het heel min en komt ook op een 2-0 even staan. Sven van Doorn zit hier de 2-0 binnen voor Telstar. Hij zit volslijn vrij en is attent bij die afvallende bal. Het wordt slimmer en slimmer voor Cambuur dat hij dus op een 2-0 even staan komt na 20 minuten. Het is dan te tanken om keeper Xavier Mouws dat het bij 2-0 bleef. Dit is een goede redding op het schot van Ahmad Mendes Moreira. Maar er komt nog wel een hoekschop om vanaf de rechterkant. Die komt wat gelukkig voor de voeten van Frank Korpershoek. En de onvierde van Telstar zet nog voor het schoft de staan op 3-0. Manje woon Cambuur nog met 6-0 van Jong Ajax. Maar nu zit het bij het schoft met 3-0 even. Ja, dat zit hem niet in de kwaliteit, het is gewoon een houding en inzet. We weten dat we, ja, we spelen een goede wedstrijd op maandag en we moeten nu gewoon minimaal hetzelfde brengen. En nou, wat ik zeg, dat is absoluut niet gebeurd. Dat was verre van de strijd die we op maandag leverden. Nou, dat zie je meteen terug en dan loop je al heel snel achter de feiten aan. In de tweede helft neemt Cambuur dan meer risico's, komen er twee onvallers bij. Maar dat betekent ook dat Cambuur romte even de verdediging voor het jout. Hier zit Senne Lienen met het schot, maar in tweede instantie is het Rodney Lopez Cabral die de voorsprong voor Telstar naar 4-0 zit. Het wordt nog slimmer voor de Ljouwertus, die dus meer risico nemen en zorgen dat het afgestraft wordt. Wol wordt de eer nog redden voor Cambuur. Dit is Sam Hendricks die de bal lekker in de vierde hoek zit. Het is de fjouwer Ian, maar nog een goed jelloeren te gaan. Misschien kunnen de Ljouwers dan nog dichterbij komen. Maar nee, dat is net het geval. Ze komen nog wel wat dichterbij via deze goal van Matthew Steenvoorden. Maar het is te let. Cambuur verliest met 4-2 van Telstar. Dat is een grote tjinvaller voor de ploeg van trainer René Haken. Die hem zelfs een minnetje is bewierst in de strijd om de playoffs. We zijn eraf gepoetst. En dat heeft niks met voetbal te maken. Dat heeft gewoon te maken met houding, met agressiviteit, met instelling. En dat is heel frustrerend.